Fontan. Achterin Willemsen. Draaien, schieten, scoren. Het is niet onverdiend. Het is niet onverdiend. En zo scoort Go Ahead Eagles in de extra tijd van de eerste helft en in de extra tijd van de tweede helft. En dat is een zware tegenvaller voor een zwaar tegenvallend FC Utrecht. Nu kan het opeens weer als Okiri de bal heeft en die schiet hem erin! Ongelooflijk hoe RKC dit dan weer voor elkaar krijgt via Yassine Okiri. En daar waar Volendam denkt, we gaan voor de 1-2 en die ook bijna maakt via Hoeven, is het zomaar 2-1. Excelsior dat echt AZ onder druk zet nu. Voor Excelsior is een punt natuurlijk. Een gewonnen punt en daar is dat punt. En misschien nog wel meer. Het doelpunt van Sisse Sandra, de Belg. Een halve reservebank, ook daar die hoek in. En daar is de kopbal en die gaat ook binnen. En dan is het weer een corner die het verschil maakt. 2 minuten nog te gaan. En Veldmaten die bal schitterend binnenkomt. En hij viert het met een virtuele fans. Want deze treffer voelt aan als zoveel meer dan alleen de winnende vanavond. Kruipt vol bij alles en iedereen en stuurt hem daar schitterend binnen. Barkas gaat nu mee naar voren. Hosdogan. Daar komt Barkas en daar zit erin. Maar het is Sanjaan die hem maakt. De meest bekritiseerde speler van de avond zorgt voor 2-2. Barkas zit er dichtbij, maar Sanjaan zit ertussen en die knikt hem binnen. Kleine duw gaat eraan vooraf. Goeie kopbal Sanjaan en het is 2-2. Kort voor het sluiten van de markt. Maar komt dat puntje er wel? Komt dat puntje er wel? Nee, want Kito Lano maakt de 1-0. En weer een hoofdrol voor Lauritsen. Letterlijk een hoofdrol voor Lauritsen. Want hij gebruikt het hoofd om hier te verlengen op Kito Lano. Die met 2 keer een tikkie Nieuwpoort het bos niet instuurt. Maar wel de verkeerde kant op. Vorig seizoen was dit het moment dat als het een keer moeilijk was voor Feyenoord, ze altijd nog toesloegen. Timber. Timber. Dilrosun, dat is niet slecht. En hij valt er nog in. Jiménez dan toch. Geen droomdebuut voor dinsdag. Toch 3 punten voor Feyenoord. De Kuip in een mengelmoes van extase en opluchting. Daar is hij. Daar is hij. De 3-2 voor Go Ahead. Lidberg. Deze wonderbaarlijke woensdag bewijst weer wat voetbal zo mooi maakt. Prachtige treffers, gedurfd spel en ogenschijnlijk een winnende in de extra tijd. Van Berg, Univar. Univar en die ramt er nog even binnen in de extra tijd. Vlammend schot van Univar en Uzolay geklopt. En is het 2-2. Lichaamsschijnbeweging, versnelling. En een droge uithaal van Univar. Vriends, veel kopduels gewonnen. Hier de kans en de gelijkmaker. Voor de 17-jarige debutant Leo Sauer. Wat een verhaal. Feyenoord is erin blijven geloven. Heeft volle bak op de aanval gespeeld in de tweede helft. Van Krooi. Bijna Sambo helemaal. 3-3. Schitterende vrije trap van Krooi. En dan Ross Sambo van binnen.
Asenoen. Voorzitter van Asenoen, Romani staat weer helemaal vrij en daar gaat hij nog. Daar pakt Emmen nog de overwinning in het Amerense stadion met de derde van Romani. Wat een ongelofelijke ontknoping, maar ja, ook weer niet zo ongelofelijk als je bedenkt dat Emmen de ploeg is die in de laatste 20 minuten dicteert. Dan ook meteen einde wedstrijd. Drie minuten zitten er bijna op. Of kan El Yacoubi nog wat? En dit is buitenspel toch? Barrett! Scoort! Scoort! Maar we gaan het zien. Hij krijgt in ieder geval geel voor het uittrekken van zijn shirt. Maar er zal nog wel even gekeken worden of het buitenspel was of niet. Vlag blijft omlaag. En dan is daar Barrett. Dat, ja. Dit beeld zeg ik, dit is buitenspel. Nou, de camera staat er schuin op, dus dat is wat lastig te beoordelen. Er worden nog wat lijnen getrokken. En hij wordt goedgekeurd. Zijn trap is niet goed genoeg en dan kan Simons weg. Simons, gaat hij het beslissen? Simons, gaat hij dan ook nog mee de topscorer worden? Ik denk het wel. Dan trekt hij het shirt uit. Simons zorgt voor 2-1 en krijgt natuurlijk een gele kaart. Ja, twee shirts uittrekken. Ik weet niet, is dat twee keer? Nee, dat zal wel niet. Maar hij is blij. En voor iemand die toch ook wat tegenslag heeft gehad vandaag, geeft hij eigenlijk alleen maar het juiste antwoord. Hè? Dat is twee keer scoren. Excelsior nog een keer met Omarova. Omarova, handig gedaan. Oudenaas, moeilijke hoek. Oh, maar die schiet er nog wel even in die moeilijke hoek. En zo gaat Excelsior deze wedstrijd nog winnen. Als in de 100ste minuut weer een debutant het net weet te vinden. Wat een ongelofelijke ontknoping van een heerlijke voetbalmiddag in Nijmegen. Al zal het voor NEC en de aanhang zeker niet zo aanvoelen. Jaan Baks kan het weer proberen. Jaan Baks! En daar zit hij erin. Is het toch weer een late 2-2 in minuut 96. Alireza Jaan Baks wordt de man van de wedstrijd. Het gaat richting Bakker en hij wordt binnengekopt. 1-1. Niet door Bakker, maar door Jacobs. Hij is wel net zo waardevol en net zo verdiend. Goed gestuurd, geen houden aan voor Schendelaar. En de euforie bij Jacobs. Na een prachtige corner ook van La Parra. Het is niet eens een grote kans geweest die Almere nodig heeft gehad. 1-1. En nog heel even te gaan. En daarin kan nog wat gebeuren. En wat gebeurt daarin? De 2-1. Velios. Je hebt altijd baas boven baas. Ontpopte zich vorig jaar al als publiekslieveling in Zwolle met een aantal prachtige treffers als invaller. En nu doet hij het gewoon weer. En dan gaan we staken vanwege troep op het veld. Ook dat nog. Metson raakt. En 2-2. Het is alweer het zevende doelpunt van dit seizoen voor Magnus Metson. Wordt Twicht en die schiet hem binnen. Kelvin Twicht schiet hem binnen voor Volendam. Waar ze helemaal gek worden. Omdat ze hier toch nog de zegen gaan pakken. Zo lijkt het. We gaan over Sinnes. Hey, maar het is 3-3. Het is 3-3. Het is weer Ogawa. En nu wordt NEC helemaal gek. Wat een wedstrijd. Wat een slotfase.